en welkom bij Boeien. Mijn naam is Paula en ik ben vandaag in Arcen bij de kasteeltuinen. En zoals je kunt zien zijn er allemaal kleine tentjes achter mij. En in die tentjes worden oude ambachten uitgevoerd. Zoals tingieten, er zit een smid, maar ook zijn ze brood aan het bakken. En dit zijn eigenlijk allemaal dingen die we tegenwoordig gewoon in fabrieken doen of op grote schaal. En hier worden ze dus echt nog zoals ze het vroeger deden uitgevoerd. Dus ik ben benieuwd waarom dat eigenlijk nog nodig is en wat boeit dat eigenlijk? Kijk nou wat schattig. Kippen. Nou, ik sta hier met Marga. Hoi. En Marga hoort hier bij het tentje van de smid. Marga, wat is er nou zo leuk aan om hier met Paas oude ambachten te laten zien? Nou ja, oude ambacht, het is sowieso iets wat we zelf als hobby heel erg leuk vinden. Om terug te gaan naar de oude tijd, echt om terug te gaan naar de basis. Waarbij we ook echt met onze handen weer mogen werken en daar echt een gevoel bij mogen krijgen van yes, we doen dit weer allemaal zelf. In plaats van dat we naar de winkel gaan en we halen voor een paar euro. Ja, en sowieso, het is heel erg leuk om mensen en kinderen wat te laten zien. Je ziet het heel veel bij de kinderen. Ja. Die vinden het fantastisch. We hebben nu ook Jim bij ons. Jim die is 14 en die wil ook echt smid worden nu. En die is nu in de leer hier en die leert van alles. Ik zelf weer nog een heleboel. Ja. En je kan eigenlijk weer heel veel dingen opnieuw uitvinden. En dan zie je hoeveel je zelf waard bent. Wat goed. Ja. Maar Marga, wat boeit het eigenlijk dat we dit nog doen? Nou, het is sowieso heel erg belangrijk dat we in connectie blijven met eigenlijk wat we georven hebben, onze heritage. En dat we daar eigenlijk een beetje waarderen hoe ver we zijn gekomen. Dat we zien wat we eigenlijk zelf kunnen en wat er allemaal voor ons gedaan is. Hier zijn ze ook echt zalm aan het roken. Het ziet er niet alleen heel gezellig uit, het ruikt ook echt heerlijk. Ik hou echt van de geur van lekker hout op een vuurtje, dus ik zit hier wel goed. Het ziet er echt super lekker uit, dus wat mij betreft mogen die oude ambachten nog wel even blijven. Ik ga nog even van mijn broodje genieten. Alvast heel erg bedankt voor het kijken. Vind je het nou een leuke video? Doe dan even een duimpje omhoog. Ik kan mijn duimpje niet omhoog doen, want ik heb dit heerlijke broodje vast. En vergeet je niet te abonneren op het kanaal van het Limburgs Museum. En dan zie ik jullie volgende keer heel graag weer terug bij Boeien. Doei!